zoals ze zeggen, hè? Een plaats. Maar waar? Straat. Balkan. Balkan. Hoogste voordeur. Oh. Wij gingen gewoon een pakketje in de garage leggen. Stond je ze achter je open, geloof ik. Nee. Goed in. Nog een voordeur. Oh nee. Goedemiddag. Alles is dicht. Hey. Hoi. Goedemiddag. Ja. Er is toch iemand thuis. Ja, klopt. Kennen we Limburgs praten of niet? Voor staat wel, spreken niet. Oké, hi. Bas. Nee. Mark, wij werden getriggerd door de brandweerauto. Mooi ja. Kijk. Oh, kijk nou toch eens. Wie Wil je ook even kijken? wie is die knappe jonge man? Weet je. Nico. Nico. Nee, ken je het programma toevallig onderweg? Van L1, Nee. Limburgse TV? Zeker niet. Wij rijden, kijk je wel eens naar L1? Ook niet? Kijk eigenlijk geen tv. Jullie hebben geen tv? Nee, we kijken weinig tv. Af en toe Oké, een film. oké. Hé Nico. Geen verlegen. Hé, maar wij rijden spontaan door de hele provincie. Dat doen we al 10 jaar. En als we ergens iets zien waarvan we denken van daar zou wel eens een mooi verhaal aan vast kunnen zitten. Dan gaan wij op zoek naar de mensen van de trigger, achter de trigger, in dit geval de brandweerauto. En dan proberen wij een gesprek aan te knopen over ja, vooral het verhaal achter, in dit geval de brandweerauto. Dat is nog een heel saai verhaal. We hebben hem recentelijk gekocht. Dus we moeten er eigenlijk nog mee beginnen. Dus hij staat er nu. Ja, Er nog geen kentekenplaten op. ik zag het. En die heb ik liggen. En het feestje begint nu pas. Ja. Ga je het allemaal zelf doen? Veel lauw. Ja. Ja? Ja. Je bent zo handig. Als je genoeg tijd hebt, Heb je dat? maken we. Ja? Ja, jawel. Nee, we kunnen wel veel zelf. Dat komt wel goed. Ja, Wordt het een camper? dat is de bedoeling, ja. Ja. Dus gaan we hem ombouwen en dan kunnen kinderen fijn mee erin. Aha. Kunnen we alle spullen meenemen, fietsen mee, noem het maar op. En lekker onderweg. Met z'n hoeveel zijn jullie in het gezin? 2 kinderen, dus met z'n 4. Oké. Ja. En hij is de oudste of de jongste? De jongste. Hoe oud ben je? Net 4 geworden. Ja. En nog eentje van 6. Oké. Jongetje of een meisje? Allebei jongens. Allebei jongens. Ja. Oké. En hoe heet de oudste? Genzo. Renzo. Ja. Renzo. Hey, dat is de ruimte waar altijd al het spul opgeslagen. Dus dat wordt een soort van. Ja, we gaan er een nieuwe bak op zetten. Je Dus deze gaat er helemaal af. Ja. Dan komt er een compleet nieuwe bak op. Die gaan we ook zelf maken. Nou staat er voorop Straats of Ja. Straas. Straks. En waar is dat? Is dat een plaats ergens? Nee, dat is Poolse brandweer. Dus eerst in Duitsland brandweer waren geweest. En toen naar Polen. Ja. Dus Straas betekent brandweer in het Pools? Zover, ik weet wel. Oké. En je hebt hem gevonden, neem ik aan, op internet of zo? Ja. Best wel een tijd gezocht naar de juiste hoe we hem hebben willen. En uiteindelijk gevonden op internet, contact gezocht met die mensen, was een particulier. En Gezondheid. En uiteindelijk zijn we overeengekomen, gekocht en met de vrachtwagen naar hier laten brengen. Kom even lekker in de schaduw staan, want het is warm. Ja. Hey, en hoe komen jullie in dit
pittoreske dorpje terecht? We gaan zoeken naar een huis wat past bij onze eisen en uiteindelijk hier terechtgekomen. Ja. En waar kom je Ik ben in oorspronkelijk van? Eindhoven geboren. Maar goed, toen ik 7 was zijn we daar van verhuisd. En uiteindelijk ja, hier terechtgekomen. Gekeken naar een cirkel waar mooi wonen is, wat een beetje past bij het werk. Mhm. Ja, dit was dat. Lekker rustig. Wat doe je voor werk, als ik vragen mag? Bij Cytec, werkvoorbereiding. En wat betekent dat? Ehm, Werkvoorbereiding? Het werk voorbereiden wat de mannen uitvoeren om de fabriek draaiende te houden. Oké. Ja, Is dat leuk? dat is uitdagend Ja? en afwisselend. Dus ja, dat behoud prima. En heb je vakantie? Vrijdag is uit pappendag. Ah. Dus dat is heel goed hè. Ja. Hé jongen? Geen zin erin. En maar Renzo, is die er ook? Nee, die is op een verjaardagsfeestje. Oh. Kom jongen, gaan we de schaduw staan. En dan hebben jullie het rijk met z'n tweeën. Ja. En mama die is Die is wel werken. Ja? Ja. Die heeft woensdag de mamadag. Ja. Och jongen toch. En is hij al, hij is 4 zei je hè? Ja. Zit hij al op de basisschool? Of? Net begonnen ja. Net begonnen. Hé Nico. Daar is het jongen. Ik word van Berlijn. Och, wat zei die? Vind je het spannend? Vind je het spannend? Waarom? Maar wij zijn het maar hoor. Hey, wat vinden de kids ervan? Dit is Ja, toch, die vinden het hartstikke leuk tot nog Ja, toe. dat is toch super spannend. Hé jongen? Hoe heb je hem trouwens hier gekregen? Ja, de vrachtwagen heeft hem om de hoek afgeladen. Het laatste stukje heb ik gewoon fijn zelf gereden. Ja. Dat gaat best goed. Ja. Is hij in goede staat? Hij ziet eruit als... Hij is recentelijk getaxeerd, hebben we laten doen. En ja, die vonden hem ook goed. Gebruiksklaar, veel origineel. En werkt helemaal naar behoren. Dus dat is prima. Ja. Ja. Zijn jullie een beetje avontuurlijke vakantiegangers? Jawel. Ja? Proberen we buiten te zijn. Ja, zover het kan wel. Vertel eens, wat hebben jullie al voor avonturen beleefd? Op de motor hebben we de nodige vakanties gedaan. De vrouw rijdt zelf ook. En dan niet te veel plannen, maar gewoon gaan. We hebben in Peru zijn we op vakantie geweest. Portugal, Zuid-Afrika. Ja, we proberen wel veel te zien. Cultuur, natuur, ja. Ja. En met z'n tweeën dan allebei op de motor en gewoon... Gaan. Ja, dat idee dat bevalt mij erg goed. Ja. Gewoon rijden en kijken wat... Precies, kijken waar het mooi weer is en waar wat te zien valt. Ja. Ja. En zijn jullie ook mensen die met weinig tevreden zijn als jullie op pad zijn? Kunnen jullie... Naar mijn idee wel. Ja? Ja. De omgeving moet mooi zijn en dan zijn we een heel eind op weg. Ja. Een tentje? Tent of bed and breakfast of met de kinderen doen we iets minder tenten, hè. Daar zijn ze nog wat jong voor. Mhm. Maar ook die hebben weinig nodig. Ja. Dus dat gaat hartstikke goed. Wat zijn de dromen, de droombestemmingen? Bestemmingen valt wel mee, de vrachtwagen pakken en gewoon gaan. Dat is de droom. Dat liefst een jaar lang en dan de wereld rondtrekken. Jij bent, je bent werkvoorbereider. Betekent dat je ook technisch inzicht hebt en ook wel een beetje Ja. wat moet kunnen met je handen? Enig technisch inzicht hebben we wel, ja. Oké. Ja. Want je zegt van we gaan er een andere bak op zetten, hè? Ja. Waar haal je die bak dan vandaan? Of wordt dat een... Materiaal kopen en gaan maken. Oh, dus zo handig ben jij. Zo handig hoop ik te zijn. Ja. Maar dus dan ga je ook lassen? Ja, Leuk hoor. uitdagend. Heb je dan ook een idee wanneer het allemaal klaar moet zijn? Nee, daar zet ik geen echte druk achter. Moet wel leuk blijven. We zijn ook nog aan het verbouwen. Dus binnen een jaar hoop ik het wel af te hebben, maar we zullen zien hoe het loopt. Oké, dus je hebt je vrouw of je vriendin, ik weet niet, Vrouw. zei je vrouw, Ja. geen belofte gedaan van... Nee, nooit doen. Hè. Oh, ga je weer? Kunnen we binnenkijken? Doei! Deels kan dat wel, ja. Dus. Want die kids van jullie, die zijn nog in de leeftijd van dat ze met brandweerauto's spelen, hè? Ja, Dus zeker dit is zo. toch super spannend? Ja, ze vinden het ook chic.
Kijk, en volgens mij hij ook. Zou niet de eerste zijn. Papa's vinden het soms net zo leuk als de kinderen. Ja. Ja, ik zie het helemaal voor me. Er is ook een hele, hoe zou ik het zeggen, een cultus van mensen die het leuk vinden om met dit soort... We hebben al mensen met campers gehad. Ja? Ook de Magirus clan. Maar dit wordt echt een mooi project. We zijn niet de eerste die het bedenken en doen, inderdaad. Als hij nou klaar is straks en hij staat hier, hè, mogen we dan nog een keer komen kijken? Leuk? Ja? Ja, zeker. Mark, dankjewel. Ja, jullie Heel bedankt. veel succes en vooral heel veel plezier. Want ik denk dat jullie echt wel met z'n viertjes herinneringen gaan maken. Die jongens en jullie denk ik ook nooit wel zullen vergeten. Die blijven we bij, ja. Zeker weten.